Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. De NAVO neemt eindelijk de toenemende oorlogsdreiging serieus. En daar wil ik het vandaag over gaan hebben. Want de NAVO moet zich wel voorbereiden op die extra spanning die er is. Want ja, dat is toch wel de realiteit. We gaan even naar de Deep State Map. De NAVO-strategie is, en het is al jaren zo, dat als er een oorlog dreigt in Europa, dan gaat het Amerikaanse leger naar Rotterdam komen. Daarom is er altijd een permanente stationering van Amerikaanse soldaten in Rotterdam. We zeggen wel dat het onze haven is, maar de Amerikanen hebben daar een permanente aanwezigheid. En via die Rotterdamse haven wordt dan via het spoor Duitsland en Polen, er worden dan de Amerikaanse troepen naar het oosten gebracht, want ja, Rusland is dan de beoogde vijand. Nou, die strategie die is behoorlijk verouderd omdat de NAVO enorm veranderd is. En wat de NAVO nu aan het voorbereiden is dat de troepen van Amerika, in het geval dat de oorlogsdreiging extra toeneemt, dat er ook echt troepen in Europa nodig zijn, de Amerikaanse troepen, dan zal de NAVO op meerdere plekken gaan komen. En dat is alleen maar slimmer, want als je zegt, ja, we gaan alles via Rotterdam doen, dan kan je natuurlijk als Rusland zijnde daar heel snel een probleem creëren bij de NAVO door iets te doen met of de haven van Rotterdam of de spoorwegen die van Rotterdam weggaan. Dus dat is allemaal vreselijk kwetsbaar. Eén van die dingen, dan gaan we voor naar het noorden. Een van die dingen die hier veranderd is dat dit nu allemaal NAVO-landen zijn. En voorheen hield het op bij Noorwegen. En ja, dan had je Zweden en Finland, daar kon er niks mee. Dus een van de punten waar Amerika nu van zegt, van ja, zou er een troepenopbouw nodig zijn? Een van die plekken waar wij dan naartoe gaan is Scandinavië. Want nu kunnen alles over land en eventueel over land en hier over zee naar Zweden en Finland gebracht worden. Zweden en Finland zijn ongelooflijk goed te verdedigen. Als we kijken naar Finland, dan zie je al die meren al. Dat is dan een enorm goede plek. Alleen het vervelende is, je hebt hier een kwetsbaarheid vanwege het feit dat hier Rusland ligt. En ja, dan is die landbrug erg kwetsbaar. Dus Finland is goed te verdedigen, maar niet de meest ideale plek om dat te doen. Een andere plek die ongelooflijk goed verdediging is Zweden. En je ziet hier al die meertjes lopen van west naar oost, min of meer. En dat zijn dus allemaal plekken waar je verdedigingslinie kan plaatsen. Dus als Rusland zou zeggen, ja, wij willen invallen en we willen dat over land doen, want dat is de meest veilige weg, dan moet je iedere rivier overvechten. Nou, dat hebben we wel gezien en Oekraïne is ongelooflijk moeilijk. Dus Zweden is ontzettend goed te verdedigen. Andere kant moet je via de zee, ja, dat heeft ook zijn kwetsbaarheid. Dus wat dat betreft, een van die plekken waar dus de NAVO de Amerikaanse soldaten laat opbouwen, is dus hier in Scandinavië. En dat is voor Rusland bijzonder onprettig, want Sint-Petersburg ligt hier. Dus dat is enorm kwetsbaar. Dus de tweede stad van Rusland. En als we dan gaan kijken, dan is Moskou niet zo heel ver weg hoor. Want hier ligt Moskou. Dus dat is dan geen extreem afstand als je hier al zou liggen. Nou, een van de punten is natuurlijk, wat wil je met de Baltische Staten? Nou, de Baltische Staten zijn wel een plek om te vertragen, maar geen goede plek om een verdedigingsoorlog te voeren. Dus hooguit zou je kunnen zeggen, ja, we gaan hier een vertragingsoorlog laten plaatsvinden. Je ziet hier trouwens die donkerrode vlekken. Dat zijn, in dit geval is dat plek 1939, 1945, door Rusland geannexeerd deel van Finland. En hier zie je dat dat met de Baltische Staten ook is gebeurd en hier ligt Kaliningrad. Dus dat zijn allemaal stukken land waar discussie over is. Van wie is dat eigenlijk? De Russen hebben zich dat toegeëigend na de Tweede Wereldoorlog. En de landen zijn niet in staat geweest om dan te zeggen, ja maar hoor even, dat was wel van ons. Dus dan zie je dat dat hier ligt. Nou, een van de punten die zo blijft zoals ze zijn, is de haven van Rotterdam. Dat zal nog altijd wel blijven. En andere punten die dan gaan gelden is, ga je ook via Frankrijk eventueel. Nou, dat is een ontzettend eind om dan daarheen te gaan. Dat is over land 2 keer zo ver als via Rotterdam. Of ga je via Gibraltar, ga je dan naar Italië. En of zelfs ga je hier naartoe, maar dat zal toch waarschijnlijk wel dan Italië zijn, Zuid-Frankrijk of Italië, om daar dan te landen. Dat zijn dan punten
om de Amerikaanse soldaten, want daar gaat het dan met name om, Canadese soldaten ook, maar Amerika is zo ongelooflijk veel groter. Het gaat met name om die Amerikaanse soldaten en hun materiaal. Hoe komen die Europa binnen? Nou, de oude doctrine was dus alleen maar via Rotterdam. Dat is niet meer haalbaar en ook niet meer nodig, omdat nu die uitbreiding van de NAVO er is. En dan moet de strategie ook aangepast worden. Het feit is nu, die spanning neemt toe met Rusland. Ik verwacht niet, dat is ook helemaal niet de insteek, dat de NAVO de eerste aanval gaat doen. Maar we zien wel dat Rusland steeds verder gaat in het kijken hoe ver we kunnen gaan. We zien hier nu ook in Wit-Rusland steeds meer Russische soldaten verschijnen. En dat is geen goede zaak. Hier liggen ze nog echt langs de grens met Oekraïne. Maar hier ligt er ook al eentje vlakbij dat stukje land waar Wit-Rusland en Kaliningrad gescheiden worden. Niet makkelijk te veroveren dit stukje, met name ook omdat zowel Litouwen als Polen deze situatie hier willen houden. Daarnaast is het zo, zou hier een conflict ontstaan, dan verwacht ik dat Kaliningrad aangevallen zal worden door zowel Polen als Zweden. Als dat daadwerkelijk tot een conflict zou komen. Dus het is niet zo dat ze dan hier, die 100 kilometer, dat het enige is waar dan gevochten gaat worden. Ik denk dat dan Kaliningrad ook onder de voet gelopen zal worden. Is dat gevaar er dat er nu een oorlog ontstaat? Nou, het was er eigenlijk eerder groter dan nu. Want Rusland heeft heel veel materiaal wat hier in Kaliningrad stond. Het was een zwaar verdedigd stukje Rusland. Heel veel materiaal is er al weggehaald om in de oorlog van Oekraïne ingezet te worden. Want Rusland heeft gewoon steeds minder materiaal wat ze kunnen gebruiken. Dus al die luchtverdedigingssystemen die hier stonden, er waren nog wat, daar is behoorlijk op ingeleverd om naar Oekraïne te sturen. Dus dit is niet meer zo zwaar verdedigd als dat het eerst was. Dus vandaar dat ik niet verwacht dat Rusland hier echt serieus iets gaat doen. Want Kaliningrad is nu kwetsbaar. Überhaupt verwacht ik niet dat Rusland serieus wil dat de NAVO in beeld komt. Want Rusland staat er gewoon heel zwak voor. Het Russische leger zoals het was, het beroepsleger, is verdwenen. Daar is weinig van over, enkele topofficieren. Maar er zijn al meer dan 4000 officieren van Rusland omgekomen. Dat was de kern van hun leger. Dat is omgekomen. Er zijn er ook heel veel gewond geraakt. En ja, de kern is dus weg. Het leger van Rusland bestaat met name nu uit mensen die opgeroepen zijn om te dienen. Die hebben misschien wel hun 2 jaar diensttijd gehad, maar zijn dan nu weer terug. Dat zijn niet de best opgeleide soldaten. En Rusland heeft het al moeilijk om Oekraïne te verslaan. Dat zou natuurlijk een enorm stomme zet zijn als ze dan zeggen, ja, we gaan ook nog ergens anders een conflict aan. Daar hebben ze simpelweg de mensen niet voor. Dan kunnen ze hopen dat dan op dat moment andere landen komen helpen. En China die dan zegt, dit pik ik niet. Maar als Rusland degene is die dit start, dan zal China niet snel zeggen van, oh ja, dan komen wij wel eventjes helpen. Ik verwacht het totaal niet, omdat China ook al een eigen plan heeft met Taiwan. Dus ik zie dat niet zitten. Dus ik ben niet zo heel erg bang voor die toename van het conflict. Maar het kan wel door een fout gebeuren, dat er iets gebeurt. Maar dan nog is het zo van hoe ver gaat die escalatie dan? Stel je voor dat er een Amerikaans toestel of een Pools toestel wordt neergehaald door Rusland. Ja, waar blijft het dan bij? Mogelijk dat er dan een snelle aanval komt waarbij er wraak genomen wordt en dat het dan weer even van oké, is dit voldoende? Hè? Net zoals dat Iran Israël heeft aangevallen laatst met al die raketten. Er was meer een show voor de bühne dan dat het was van nou en nu willen we een totale oorlog. Als Rusland dus provoceert en er gaat iets mis, dan verwacht ik dat de NAVO zo'n waarschuwing zal geven. En dat het daar dan in principe bij blijft, tenzij Rusland zegt, ja, we gaan door. Maar dat verwacht ik gewoon pertinent niet. Nou, dan in Oekraïne, heel kort, dat eiland in de Dnieper, hier bij Gerson, dat is nog steeds in handen van Oekraïne. De Russen hebben nog weer geprobeerd om het aan te vallen.
maar kleine groepjes, een bootje met 8 man. Maar tot nu toe zijn al die bootjes met man of 8 zijn afgeschoten. Dus het is zonde van de moeite. Als we gaan kijken bij Krinky, hier, daar zitten de Oekraïners ook nog steeds. Daar zijn afgelopen week 108 Russen omgekomen. Dus het is ook geen goede zaak voor Rusland hier. Ze krijgen het maar niet voor elkaar om de Oekraïners daar weg te halen. En het kost ze eigenlijk best veel dan. Hier bij Robotne zijn de Russen nog steeds aan het aanvallen, maar je ziet zo ongelooflijk veel succes in dat offensief wat een maanden duurt, hebben ze niet. Maar ze zijn wel velden aan het veroveren. Ze zitten nu in Robotne. Gaan we verder naar het oosten, dan zijn er wel de nodige velden verloren gegaan. En met name hier is natuurlijk flink wat verloren gegaan. Maar de vaart is er wel uit hier. Dus ook dat is dan allemaal wat terug aan het lopen. Ook hier nog steeds aanvallen van de Russen. Ze hebben het nog niet opgegeven bij Tjavisjar. Maar ook hier enorme verliezen voor de Russen. En de vaart is er wat uit. Hier is, ja, als Rusland hier echt aanvalt, hier is niet zoveel. Dus dan kan je zeggen, ja, waar ga je dan, hè, ook hier ook, ja, waar ga je dan naartoe als Rusland zijn? Dus ze willen dan naar deze rivier toe. Dat zou een heel mooi verdedigingsding zijn, dus daar willen ze wel heel graag heen. Maar strategisch gezien is hier niet zo heel veel te winnen. Maar ze blijven het wel proberen. Keer op keer gaan ze dat doen. Nou, en ik heb al van de week aangegeven dat die aanval hier achteraf bezien, tactisch gezien, niet zo slim van Rusland was. Omdat met deze aanval hun front verdubbeld is, terwijl dat front voor Oekraïne dat niet is. Voor Oekraïne bleef het gelijk. En dat is nog steeds een crisis voor Oekraïne, maar voor Rusland is dit ook niet erg makkelijk. En Rusland zal moeten besluiten, wat gaan we hier doen? Blijven we hier of geven we het gewoon op? Dit is geprobeerd, het lukt niet. Maar de vaart is er echt wel uit. We kunnen heel even kijken wat er de afgelopen dagen is gebeurd. Dit is 3 juni, als we teruggaan. Nou, ik weet niet of jij iets ziet, maar ik zie niks. Dus er is al heel lang niks gebeurd. Het kan zijn dat dit niet is aangepast omdat de Oekraïense staat zegt van laat dit eventjes zitten, want we willen niet dat de Russen zien waar we mee bezig zijn. Wat hier is gebeurd afgelopen weekend is dat het achterland van de Russen gigantisch geraakt is met onder andere 200 HIMARS-raketten. Dat zijn er nogal wat. Die hebben de Russen verrast. En die Russen hebben daar echt enorme klappen gehad. Er is in ieder geval een S-300, S-400 systeem is er ontploft. Meerdere radarsystemen zijn geraakt. Er zijn verschillende groepen aan vrachtwagens zijn volledig vernietigd. Hier zijn klappen gevallen, hier zijn veel soldaten omgekomen. Betekent dan ook dat de logistiek voor de soldaten die hier aan het front vechten echt enorm verstoord is. Er zijn in ieder geval al 60 Russische soldaten die zich hebben overgegeven hier aan dit front. 60 waarvan ik het weet. En dat is op zich relatief veel voor eigenlijk de strijd die gaande is. Want wat we veel zien is dat Russen liever zelfmoord plegen dan dat ze zich overgeven. Maar 60 is dan wel heel veel in een paar dagen. Ik denk dat het te maken heeft met zowel een slechte logistiek, dus eten en drinken is even een probleem, en het feit dat de Oekraïners hier met infanterie aanvallen, maar ook snelle voertuigen, af en toe van die plaagstoten geven waar die Russen weinig reactie op kunnen geven. Omdat de Russen voornamelijk infanterie zijn en niet goed bevoorraad. Dus dan wordt het wel heel erg lastig voor ze. En ik denk dat de Oekraïners dat dan nu aan het uitbuiten zijn. Maar ja, het is nog steeds in handen van Rusland hier. En het zal moeten blijken wat hier dan uiteindelijk gaat gebeuren. Slim zou zijn als Rusland zegt laat het zitten, want hier kunnen we eigenlijk niks winnen. Maar slim en een Russische strategie, dat zijn twee dingen die zijn niet altijd met elkaar verenigbaar. Dus in die zin heb je best kans dat de Russen dit eigenwijs volhouden. Ja, en met de nieuwe wapensystemen die Oekraïne krijgt en de hoeveelheid munitie die nu aan het stromen is, verwacht ik dat de Oekraïne best een verschil kan maken.
Dan is er nog even de discussie over Rusland kan 3 miljoen granaten per jaar maken, Europa en Amerika 1,2 miljoen. Is dat erg? Nou, voor de NAVO-strategie maakt dat niet uit. Dat is het punt even. De NAVO zelf heeft als strategie dat met name het luchtoverwicht belangrijk is en dat je vanuit dat luchtoverwicht dus het front kan bepalen. In Oekraïne is het anders. Oekraïne heeft het luchtoverwicht nog steeds niet en gaat dat ook met de F-16's niet serieus krijgen, verwacht ik. Dus dan heb je wel veel meer granaten nodig. Dus voor Oekraïne is het wel van belang dat de hoeveelheid granaten die komen op peil gehouden wordt. Het hoeft niet 3 miljoen te zijn, maar het moet wel zeker 1 miljoen op jaarbasis zijn met de systemen die erbij horen. Maar zou de NAVO in actie moeten komen, ja, dan boeit dat niet zo, omdat de NAVO een enorm luchtoverwicht heeft. Zeker nu Oekraïne al zoveel radarsystemen van de Russen vernietigd heeft. De gaten zitten toch behoorlijk in het luchtruim bij de Russen. Dus dat zou voor de NAVO betekenen dat het voorbereidend werk, wat je doet voordat je het luchtoverwicht daadwerkelijk te gelden maakt, dat is al voor een flink deel gedaan door Oekraïne. Dus de NAVO hoeft zich daarover geen zorgen te maken. Oekraïne wel, en dat maakt dan ook dat het Westen echt wel iets moet doen aan de hoeveelheid granaten die ze kunnen maken. Maar het zou waanzin zijn om die op 3 miljoen te zetten. Daarnaast is het zo, in het Westen, en daar zitten we wel een beetje aan te marchanderen, dat moet denk ik ook. In het Westen is iedere granaat een fantastisch product. Helemaal getest, perfect, alles is goed. In Rusland niet, daar worden ze gewoon erin gestampt. En in Rusland zie je dus, en Noord-Korea is nog veel erger dan dat heel veel granaten niet werken. Maar het gaat er met name om, we moeten productie leveren. Dus de productie, de hoeveelheid, kwantiteit is belangrijker dan de kwaliteit. En Europa zegt juist, wij willen kwaliteit. We willen niet dat zo'n ding in de loop ontploft en onze soldaten erbij omkomen. Europa en Amerika overdrijven naar de veiligheid daarvan. Het is een oorlog, je moet daar toch enige risico durven te nemen om de snelheid te vergroten, om de prijs per granaat ook te verlagen. Want de prijs per granaat is in Rusland $100 en in Europa $1000. Dat zie je dan even als verschil, en dat is het kwaliteitsverschil. Nou moet Europa en Amerika niet naar de Russische situatie toe willen, want de helft van de granaten werkt niet zoals je zou willen dat die zou werken. Dat is te gek. Maar dat 100% werkt is ook ietsje te gek. Dat kost wel heel erg veel om dat te doen, omdat er heel veel controllers in zitten die allemaal tijd kosten. Daar zou je wat in kunnen minderen. Het is een oorlogssituatie en dan moet je denk ik daar ook een beetje de hoekjes afsnijden. Zonder extreem te worden, maar het kan allemaal wel wat goedkoper en ook de productie omhoog. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!